Wie dolle lobstertoren, door is het leven goud. Maar door nog gasten boren is het door nooit meer vertrouwd. Nog amper 50 jaren, nam kijk wat toch aan komt. Dus wegwezen naar het noorden en blijven Lobbeson. Komt toen van jou naar het noorden, naar ons geboortegrond. Klim met me boven mijn toren en kijk eens even goud in het rond. Daar ben geen schierdere oorden, als het hoge land rondom. Tussen van hoe ons toren, ons vredig Lobbeson. Kan bij Rode Kwiebes aan de schandpool met hem aan. En nog even minister Wiebes en doe komst erachteraan. Eerst leiden ze ons zakken omwille van het gas. En nou loont ze ons weer zakken in bureaucratisch moeras. Luzen tot kop en oren in de stront, gooien zich geen rood. Ik ben dus zelf geboren, dus ik weet waar ik over praat. En ook nog 1000 jaren, als zo in de roestou komt, dan willen zo in zijn toren, zien vredig Lobbeson, zien vredig Lobbeson. Lobbeson. Vorig jaar kwam Wiebes naar Zeeriep touw. Hij zal eerst in Lobbersum in de Lobstertoren komen, maar dat is verploegd naar Zeeriep. En toen heb ik samen met Frank dit liedje doorzongen. Ja. En nog iets eerder hadden we hem in een iets andere versie hadden we hem al toen met Freek de Jonge met die acties in de Grunniger kerk. Ja. Maar je hebt ook gezongen bij de presentatie van Ik Wacht, toch? Bij de Bouk, of nee? Ja, precies. Ja. Nee, maar dat was toen in Zeeriep. Zeeriep, ja, in de kerk. Daar was Wiebes bij aanwezig, hè? Maar die hadden hem toen in ontvangst genomen. Ja. Ja. Klopt. Ja. Kwiebes. Kluk. Ja, dus en toen... ja, dus... Maar, ja, ik vond het wel mooi dat ik dat even, dit even voor hem... en ook voor anderen even... naar voren kon brengen. Ja. Maar dat verandert nou niet veel. Nee. Daarom, die schaamtol van hem, die komt er ook wel, denk ik. Ja. Ja, maar je zegt wel eens van Grunnigers binnen te bescheiden of zo, hè? Die moeten nog wat meer... maar dat was dan ook wel typisch van zo. Met Freek de Jonge, die moest voor oplopen, met zo'n ging wie er pas achteraan. Ja, dat klopt. Ja, en nog nooit genoeg eigenlijk, hè? Nee. Want het is, ja... Als je kijkt wel in die petitie tekenen, nou, dat waren nooit bar veel meer. Tenminste, daar had ik wel meer van verwacht. Ja. Maar wat is dat dan toch? Het probleem is ook, wie kan ook routen wat we wilden, maar als de andere kant niet luistert, dan holt het ook op. Want op een gegeven moment, volgens mij, hebben de Groningers zo'n beetje alles doen wat ze down hebben moeten om de aandacht te vestigen op het probleem. Maar als er niet luistert wordt, ja, dan kist het is net als tegen muren. Rauws. Ik heb het ook wel gezegd, was ik in het Westen, in het Westen, ja, dat klinkt ook zo flauw, maar in Utrecht, en dan had ik ook een stukje geschreven daarover en las ik ten voor.
En het was 5 uur naar Zeeriep. En dan zei ze van, nou, goed dat je dit onder de aandacht brengt. Ik denk, ja, goed, wie rouwt al 5 uur van? Maar mensen hebben geen idee van. Als je uit Groningen komt, hebben mensen geen idee van wat hier aan de hand is. Nee, dat is gedalselijk woord. Maar aan de andere kant, nou ja, er waren vlak daarna ook weer verkruisingen in. Als je dan is zo dat er zoveel mensen, ook in Loppersum en in Slochten, dat de VVD de grootste partij wordt. Ja, dat snap ik ten nooit. Nee. Maar er wordt ook wel eens gezegd toch, van ja, wie bent te bescheiden of Calimero of... Nou ja, het meeste wil ons eerst stil. En als we dan wat zeggen, dan ben we Calimero. Is toen nog nooit het idee, Herman, om door eens meer wat over te schrijven? Doe zegt zelf ook, ik ben zoveel verrolld nou. Nou, ik heb al redelijk wat columns erover geschreven. En ook in de Dagblad Noord heb ik wel eens opiniestukken. Maar was er Den Schrie staat en dan kreeg het allemaal gelijk. En nou, afgelopen zondag heb ik er ook een stukje over geschreven van... want nou is het dus zo... dus er is een versterkingsopgave. De werkvoorraad is 26.000 huizen. Daarvan bent er dusver in de eerste 5 maanden van dit jaar ben er 11 versterkt. 11. Ja. In de afgelopen jaar ben er 1000 versterkt. Van de 26.000. Ja. Dus het duurt maar en het duurt maar. Het gaat alleen nog maar om geld. De overheid die wil zo weinig mogelijk hierin investeren. En wat er dus wel gebeurt, de gaswinning wordt voortijdig gestopt. En de NAM die wil een compensatie, althans Shell en ExxonMobil, de eigenaars van de NAM. Ja. En die hebben ze eerst een vuurschadeafspraak van 90 miljoen. Die wordt onmiddellijk uitgekeerd. Ja, ik heb het een stukje lezen. Dat was wel treffend. Ja. Wie is de man slag in de lucht en die tikt dat gewoon af. De Algemene Rekenkamer die zegt van, nou, de klap gaat reet van. Ja. Maar het gebeurt. En het is gewoon, dus ik heb ook zoiets van, daar heb ik ook nog geschreven, nou ja, van wie mag de NAM mag een paar 100 miljoen compensatie hebben. Alleen, er wordt pas uitkeerd als alle problemen hier worden opgelost. Ja. Ik wil even naar onze Grunnige tol. Herman, praat u ook Grunnigs met die zuins? Nee, de tol nooit. Spreek u toe ook Gronings of nooit? Nee, ik ben een beetje aardig die Gronings praat. Mijn vrouw die komt uit Veendam. Die is ook Nederlands opgevoed. En als hij Gronings begint te praten, dan ren ik ook weg. De kist hoort dat het nooit haar natuurlijke tol is. En dan klinkt het ook nooit. Ja. En die zuins die proberen af en toe wel een woord te spreken. En als mijn pa of visite komt, die praat ook wel plat Gronings. Maar ze begrijpt er niks van. En ze lijkt er wel allemaal. Ja. Die zuin, is toen hij wel in het Gronings opgevoed? Jammer genoeg nooit. Nee. Het eerste woord wat mijn dochter zei, dat was mooi. Ja. Maar door is het eigenlijk gebleven. Ja. En, maar vooral mijn zoon, die woont nou in Gronings. En die wil dan ook Groningen lessen van mij volgen. Want die vinden het Gronings hartstikke mooi. Dus ik heb er eigenlijk een beetje, vind ik al jammer. Maar ja, ik heb ook een vrouw die komt nooit uit Groningen. Dus bij ons toen werd ook geen Gronings proost. Maar Witse, mijn zoon, die, daar prooi ik nou wel, daar prooi ik nou Gronings met. Oké. Ja, maar het gaat hem steeds beter af. Ja. Dus we hebben soms alle gesprekken in het Gronings. En hij wil ook met een stel andere jongens, hebben ze nou belangstelling toont om van mij regelmatig lessen in het Gronings te krijgen. Ja. Dus dat gaan we op touw zetten. Ja, leuk. Ja. Ja. En gaat dat ook nog verder? Ook lezen? Of gaat dat net weer te ver? Nee, hij had ook inmiddels een programma gebouw gekocht. Oké, ja. Dus hij leest ook in het Gronings. Ja. Hij had net de omturen van de dorpsdokter van Jan J. Boer er net aanschaft. Ja. Dus, en ik heb toen heb ik alle rits Gronings bouwtjes staan. Dus nee, door ga je echt mee aan de slag. Dus dan is de watara is er nog hoop. Dus kin achteraf, kin het nog wel. Ja. Ja, nou ja, het is jammer dat het nooit gelijk metgekregen heeft, maar hij heeft er wel een gedalte van metgekregen en hij is er erg enthousiast over. En nou ja, kijken wat er van komt, maar daar heb ik wel hoop op dat dat toch nog een beetje een generatie bij ons nog een generatie doorzet. Ja. Er er een geval voor? Hij heeft er wel geval voor, jawel. Ja. Oké. Ja, dat leuf ik wel tenminste, ja. Dus een kwestie van 10 en spreek je gewoon vloeiend Gronings.
Ik denk het. Oké. Ja, als het deur zit, dan moet het met een paar jaar een stuk verbeterd worden. En het zal nog wel even duren voordat het... en ik weet net of het ooit, zoals wie dat hebben, dat we ons het beste in kunnen uitdrukken. Ja, dat zal ja. misschien nooit gebeuren, maar hij komt hem al in, denk ik. Ja. Hey, P, ik heb nog een nummer van die. Dat is weerom of terug Noord-Tropenkanal, hè? Ja. Ook een Voorheen beetje de een serieus nummer, hè? Wat zei je helemaal? Voorheen de bende. Ja. Ja. Dat is een mooi nummer. Ja. Ja. Waar gaat dat over? Ja, nou, die heb ik mocht in tijd dat onze jongens naar Oeroes gingen en zo. Een beetje dat ziet. Ja. Naar Afghanistan en Pakistan. Ja. Ja. Maar ja, door gaat het een beetje over. En ook een jongen op de Rope Knol die dacht, lijkt me wel schier om beroepsmilitair te worden. Door gaat het eigenlijk wel. Ja. En dat hij er nou eigenlijk een beetje van terugkomt. Ze ruimen al die taai en ze zwaaien onderzoeks. En ik vuilde mijn staak als een beer. Ik heb kogels en glaas in die voor en achterloos. En aan boord een machine weer. Pragelkoen of stein, nee, niks is te gek. Het maakt me nooit uit waarom ik reed. Maar kom ik nooit terug in ter Opelknol. In Zuid-Morgenade. Ik ben een man van sportspel, spanning om tuur. En ik heb een sportief en atletisch figuur. Bang Nederland nog PNL. Geschikt en als mooi van de eerste aan zijn ieder roep ik. Maar kom ik nooit terug in ter Opelknol. Zuid-Morgenade. Toen ik ooit vertrok, moet er Opelknol. Mijn woord over in de long en mond. Wil ben weer de opbouw van Vlaams nog centraal. Door is nou net nog niks van kon. Ik schiet hier in mijn boksen van zijn en van angst. Mijn buddy is er intussen al nooit meer bij. Maar kom ik nooit terug in ter Opelknol. In Zuid-Morgenade. Oh, zat ik nog maar lekker op de trekker op de klaaien van mijn parotten tank op de Lunenburgerij. Straks lig ik leger aan de Veluwe zo met een borstwel, moordje, stresssyndroom. Dus kom ik nooit terug in ter Opelknol. In Zuid-Morgenade.